Welkom. Ik sta in Noord-Twente. Vlak op de grens met Duitsland. Je ziet hier, daar die steen die achter mij staat. Daar. Dat is Duitsland. Ik sta hier dus op de grens in Noord-Twente. In het Dinkel. Dinkeldal, volgens mij. Achter de bergen. En hier ben ik op zoek naar het vliegend hert. Vliegend hert is de grootste Nederlandse kever. En deze kever die leeft alleen nog maar in Nederland in dit gebied. Dit is een broedstoof. Die hebben ze aangelegd voor die kever. Nou, niet voor de kever, maar voor de larven van die kever. Die larve van die kever zit jaren onder de grond. En die vreet dus dat hardhout, het eikenhout wat hier in de grond begraven is, vreet die op. En dan wordt hij een volwassene kever, dus een insect. Dan wordt hij een volwassen individu. En als hij een volwassen individu is, dan komt hij uit. En dan wordt het een kever als het een mannetje is van 9 centimeter lang. Ik heb ooit als klein jongetje een keer gezien. En nu ben ik dus op zoek naar het vliegend hert. En ik zal niet zoals Fake Vonk helemaal op mijn knieën gaan zitten en gaan roepen. Oh, wilde dieren. Maar ik ben dus wel op zoek naar wilde dieren. Wilde dieren en die vliegende kever. De kever is echt fantastisch. Ik vind sowieso grote insecten heel erg cool. 9 centimeter. Het mannetje dat heeft een enorm gewei. Daarom heet het ook het vliegende hert. En de vrouwtjes hebben dat niet. Die zijn dus iets kleiner. Maar hier in dit gebied moeten ze dus voorkomen. En ze zijn actief. Ze zijn actief in het schemer. En dat is dus nu, het is eind juli, 9:30 's avonds. Je ziet, het schemert een beetje. Het is donker aan het worden. Maar ja, die stomme beesten, die maken dus helemaal geen geluid. Die lopen een beetje, die vliegen een beetje. Maar als ze vliegen, zou je dat wel moeten kunnen horen. Maar door de regen is het ook afgekoeld. En die beesten kunnen niet vliegen als het kouder is dan 16 graden. Nou, stroomdraad. Kan je dat zien? Stroomdraad. Om de schapen die hier grazen tegen te houden. Maar hier zo. Dit soort plekken waar het dode hout ligt. Dat is de plek waar ze maar zouden moeten zijn. Nou, misschien heb je het al mijn filmpje over meikevers gezien. Meikevers vind ik dus ook super cool. Maar dat zijn maar beestjes van 2 centimeter. Ja, dat is misschien een vingerkootje of net iets meer. Maar die vliegende kevers zijn dus veel groter. En ja, wat zo cool is aan die kevers is dat ze dus een dekschild hebben. En dat dekschild, als ze gaan vliegen, dat zie je heel goed bij die meikevers. Dan vouwen ze hun dekschild naar achteren en dan komen die hele kwetsbare vleugels komen naar voren. En dan kunnen ze vliegen. En die mannetjeskevers van dus 9 centimeter, hè? Moet je eens met je geodriehoek kijken. 9 centimeter, dat is echt een monster van een kever. Die kunnen die vrouwtjes ruiken door middel van feromonen, ja, op kilometers afstand. En die vliegen daar dus heen. Maar ja, dit is een heel beperkt gebied, dus ze hoeven niet zo ver te vliegen. Maar ze kunnen dat dus ruiken op 3 kilometer afstand. Nou, dit soort plekken. Hier zouden ze moeten zitten. Hier zouden die larven moeten zitten. Maar ja, als zo'n larve uitkomt. De volwassen beesten houden zich op in de bomen. Maar ja, dat is helemaal geen schijn van kans. Dus eigenlijk is dit gewoon. Ja, dit is gewoon een Mission Impossible. Mission Impossible om zo in dat laatste half uurtje dat het nog licht is. Mijn camera te pakken en aan jullie die dat vliegend hert willen laten zien. Dat gaat dus never nooit niet lukken. Maar ik dacht, ja, ik wil er toch een filmpje van maken. Want het is wel een heel bijzonder beest. Het is sowieso een heel bijzonder beest. Want hè, dit soort dieren worden beschermd. En waarom worden nou dit soort dieren beschermd? Zoals die, hè, dit, de hirschkever. Zoals ze hier 100 meter verderop in Duitsland zeggen. Nou, waarom wordt die beschermd? Het is een indicatorsoort. En een indicatorsoort is een soort
Hè, die dus alleen maar voorkomt als een bepaald soort van vegetatie. En vaak is dat een climaxvegetatie. Als die climaxvegetatie helemaal is gevormd en helemaal in de natuur is hersteld. En dan, dan zijn er dus bepaalde soorten die alleen maar dan kunnen voorkomen. En nou, in dit geval, in dit soort van vegetatie, waar er veel dood hout is, dus oude bossen heb je nodig. En die oude bossen, heb je veel dood hout en het blijft liggen. Het wordt niet weggehaald door de mens. En in dat oude bos kan dus dat vliegend hert voorkomen. Nou, super vet natuurlijk als we hem hadden kunnen zien. Maar helaas, feromonen. Ook weer zoiets bij ons. Kan ik ook een uur lang over lullen. Maar zo lang kijken jullie niet. Dus anyway. Ik ben hier op zoek naar het vliegend hert. En wie weet, als het me gelukt is om er één te zien. Dan volgt hierna nog een halve minuut. Waarin ik alleen maar oh en wow zeg over dit is nou een vliegend hert. Maar waarschijnlijk houdt hier het filmpje op. Heel veel succes. Misschien wil je subscriben. Of wie weet wil je iets anders leuks zien. Oké, dan later.